belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In een huis in de wijk Juan Domingo heeft zich gisteren een drama afgespeeld. Ouders hadden hun 1-jarige baby in zijn bedje gelegd en kwamen na een uur weer kijken. Toen bleek dat de commode op de baby was gevallen en die was hierdoor overleden. Ook ambulancediensten konden niets meer doen voor de baby. Een hele treurige zaak. In Siripapaya is tijdens de feestdagen een 20-jarige man doodgeschoten. Dat gebeurde door een pistool dat hij zelf kort ervoor had aangeschaft. Samen met een even oude vriend bekeek hij het pistool, ze speelden ermee en daarbij is een kogel afgegaan. De 20-jarige man overleed ter plekke. Tijdens de feestdagen is bij Berg Altena, bij de Alaska Snack, een man in zijn hoofd geschoten. De man is nog in leven en is naar het ziekenhuis gebracht. De politie onderzoekt de zaak. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Op Curaçao hebben zich tijdens de feestdagen verschillende auto-ongelukken voorgedaan. Daarbij raakten verschillende mensen gewond. Op zondagochtend vroeg knalden 2 auto's tegen elkaar op het kruispunt van de Schottengatweg West en de Santo Domingoweg. Daarbij raakten 3 mensen ernstig gewond. Op de Gozieweg raakte een voetganger ernstig gewond toen hij werd aangereden door een auto. Voor de rest hebben de auto-ongelukken vooral heel veel blikschade en lichte gewonden opgeleverd. Er is veel interesse op Curaçao voor het verkrijgen van een boosterprik. Sinds gisteren kan er worden geprikt in het SDK en ook is het mogelijk voor 18-plussers om een prik te halen. In totaal deden meer dan 2000 mensen dat gisteren bij de SDK. Meer dan 1000 mensen haalden een prik bij de poli van het CEOS. In totaal behaalden gisteren dus meer dan 3000 mensen een boosterprik. Het aantal coronabesmettingen op Curaçao is gestegen naar 1331. Gisteren kwamen er 165 nieuwe gevallen bij, waarvan 20 uit het buitenland. In totaal liggen er nu 11 mensen in het ziekenhuis met coronabesmetting. 6 daarvan liggen op de intensive care. Het sterftecijfer als gevolg van corona is sinds vorig jaar opgelopen naar 186.
Gouverneur Lucille George Wout stond tijdens haar traditionele kersttoespraak uitgebreid stil bij de gevolgen van de coronapandemie. Die heeft een enorme invloed op de Curaçaose samenleving gehad en heeft dat nog steeds. Mensen hebben hun baan verloren, ondernemers zijn in de problemen gekomen en de pandemie is nog niet over. Lucille George Wout wenst de bevolking van Curaçao heel veel sterkte en solidariteit toe in deze tijden. Vandaag begint de verkoop van vuurwerk op Curaçao en dat is altijd een mooie traditie om het einde van het jaar uit te leiden. Vuurwerkdeskundige Gustavo Simeleer zegt vandaag in de Extra dat mensen alert moeten zijn bij het afsteken van vuurwerk. Gebruik geen lucifers, zorg dat er altijd water in de buurt is als je vuurwerk afsteekt en zorg dat kinderen ver weg staan bij het afsteken van vuurwerk. Hij wenst iedereen prettige en veilige feestdagen toe. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.